Het geld, de besteding van het geld, ligt min of meer vast. Er zijn natuurlijk nog een aantal andere punten. Wat nu bijvoorbeeld opduikt, de afslankingen van het parlement. Men zegt, we zouden hier het parlement van 124 naar 100 moeten doen. En dan lezen we, CD&V ligt weer dwars. Ja, dat was ook een van die anonieme lekken die er waren. Nee, voor ons is het belangrijk dat we durven kijken naar de politiek. Mm-hmm. Als we van mensen inspanningen verwachten, moeten we dat ook verwachten van de politiek. En dan moeten we dat breed gaan bekijken. Hoe kunnen we ervoor zorgen dat we een sobere politiek hebben, waar parlementsleden ook het werk doen dat ze moeten doen. Ik ben ieder jaar trots om vast te stellen dat wanneer er rapporten worden opgesteld van parlementsleden, dat onze partij en onze mensen altijd helemaal bovenaan die ranglijst staan. Maar dat betekent dus dat je moet durven bekijken wat er vandaag te veel is en wat er af moet. Het is niet onbespreekbaar. Ik wil kijken naar de uitredingsvergoedingen, ik wil kijken naar de onkosten die er zijn. Het mag allemaal besproken worden. Dat ligt ook publiek, zeer gevoelig allemaal, zeker die uitredingsvergoedingen. Ja. Dus als ik u hoor, wordt het een soort pakket. Maar over die zaken ben ik bereid, meer dan bereid om te spreken. Ik wil er zelf ook gewoon het voortouw in nemen. Als het gaat over het aantal parlementsleden, als ik daar dan toch op gevraagd word om dat andere partij dan naar buiten te brengen, is het voor mij wel belangrijk dat we één zien dat er ook voldoende parlementsleden blijven zijn vanuit de landelijke regio's. Mm-hmm. Als je er minder hebt, dan is de kans groot dat die landelijke regio's minder of niet langer vertegenwoordigd zijn. En twee, wil ik niet meewerken aan een nieuwe structuur die er eigenlijk voor zorgt dat we Vlaams Belang aan de macht faciliteren.